Ah, we zien live. Zien TV. Ach, oké, fuck jou man, kutkloker. Ja. Yeah, buddy. Weet je al wel eens. What? Wat ben je aan het doen, man? Jezus. Man. Dus? Welke secundaire wapen heb jij normaal? Die laatste dus. Welke de Mark? De Mark De? is best wel gay hoor. Hij pakt de locomotive. Jij bent Shotgun. gay. Dus als jij nou die grenade launcher pakt, Ja. die is denk ik makkelijk voor als er een bulldozer buiten staat bij zo'n elektrokastje. Zal ik de 308 rifle pakken? Ja, zal ik Hoeveel was je tegen upgrade? Ja, dat is 2 van 10. Hij zal wat anders meer geupgrade. Ja, de AMK is 8 van 8. Ja, dan pak die maar. Ik zou gewoon wapens die volledig upgrade zou ik pakken. Ja, de bron- alleen de M308, als je gewoon niet veel bullets vernietigen, dat is misschien fijner. Oh, wacht, hebben we 3 ammo. Wat moet ik pakken? Oh, ik pak wel dokter. Oh nee, maar ik heb ammo, want die is 2 van de 3 geüpdate. Ik weet Ja, niet of Chris, pak jij ook maar ammo erbij? Ik heb ook 2 van de 3. Oké. En Dr. Bag ook 2 van de 3. Andy, wat is tegen ammo bag? Red Mine heb ik 3 van 8. Ik heb ammo ammo einde. 3. Is er ammo 3? Ja. Oh, dan pak ik al dokter. Oké. Tim, pak even ammo. Wat hebben we nog meer? De rest is ook verdeeld. Dat is verdeeld, dat is verdeeld. Ik heb alleen maar sharpshooters dus. Extra ammo of thickskin. Ik denk dat we meer aan thickskin hebben. Maar ja, dat moet Tim zelf maar weten. Ja, denk ze hè? Ja, Ik denk het wel. Nee, ik heb alleen de AMK hè. Ja, ja. Ja, dat is prima. Ja, laat maar gaan. We hebben dit, man. Ik kan niks meer fout gaan nog. Gisteren kwamen we met 3 man, best ver. 43% hè. Ja. Oh wow. Ik stel voor dat als het een tarp is, hè, dat we gewoon restarten. Dat was best wel uppercraft. Wow, we kennen toch als een notaar is, kunnen we toch meteen erin gaan? Ja, dat bedoel ik niet, maar dat We die... moeten er gewoon voor zorgen dat we met 4 man naar binnen gewoon. Ja, we gaan als alles het met tarp 4 man is- doen, ja. We kunnen nooit toch alvast allebei die crowbars pakken hè? Ja, dat doen we Ik zo. kan zo niks pakken, ik kan zo gekozen liggen. Ik zit wel weer bij de buren. Ik ga naar jullie kant op. Eindelijk de weer kast het bad. klaar zijn. Hoe is die eigenlijk liggen? Oh, hier De ja. randliteren, hè. Zal ik de einde pakken hè? Ja, die kan ze nog niet pakken. Nee, dat snap ik, maar Ja, die kan ze dadelijk pakken. Moet ik dan even kijken hoe de Ik laatste ga wel was. met Michel naar beneden. Ja, zal ik die eens een keer zien. ja. Waar ik nou stond, is tijdens de muziek denk knalde het eigenlijk even kapot, dank je. Ja. Nee, ik vind leuke muziek. Ah, fuck off, dat is echt gay. Wat is natuurlijk crowbar? Oké jongens, 3. Ja, wacht even. Oh. Waarom denk jij ze heeft toen een crowbar gevonden in het huis? Oh, dat ligt in de garage, hè? Ja, dat op de grond. Je begint maar Nee. wanneer jullie willen. Wat is de Hebben we er nog wel crowbar? 2? Nee. Ik Ja, ga we toch zijn- jullie kant op daarna. Zo met Tim. z'n vieren door die deur kunnen, hé. Dan wordt Tim's tijd ligt een crowbar, dat is 1. Volgens mij is de poep echt geworden. Ik weet het niet. Nee, nog niet, hè? Dat is 1 En crowbar. nou, dan dat vinden we Dacht, dadelijk hè. al. Dat vinden we al dadelijk al. Oké? Ja. Oh, ik ga Drie. zo weg. Oké. Go. Oh, zeg maar. 3, 2, 1, los. Dank je. Ook gelijk, hè? We got police storming any second now. Ja. Dat we... Oh, fuck, nou heb ik ook de grenade launcher gepakt. Ah, dat vind ik niet erg. Ja, dat vind ik niet erg. Die heeft maar 5 kogels. 7. 5. 7. 5. 7! 5. Teringleier! Hey. Denk eraan hè. Man, know your upgrades, man. Jongens, ik know kon your even upgrade. douchen. Ik kon even douchen. Ik wil even Schwalbe bestellen, jongens. BRB. Oh, wacht even. Oeh. Op de grond. Get down on the ground. Je niet Och, cable 200 tees. schoon, jongens. We hebben dit. They'll be here any moment. Wat gaan we doen? Gaan we gewoon op blijven wachten? Of wat? Af en toe is een beetje boete kijken. Mensen neerscheten. Nee. Achteruit. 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 Oh, ik sta parkour. Kijk mij geen parcours.
Oh. Nou, dat geeft niet. Oh. Hé, de grond is lava, de grond is lava. En op deze, check deze. Oh nee! Oh! Shit, ik ging over de grond. Ik ben dood. Ik ben dood, Tim. Ik heb het gehoord, de mensen bukken aan het springen tegen die. Oh, ik ben dood. Ah, lava. nee, de vloermat telt ook, vloermat telt ook. En nou dan. Kastje. Oké, Ik ben al bezig, man. I got this. Nee, Bram, ik had helemaal niet om. Yes. Oh. Nee! Ik heb crowbar. Heb je de tweede? Ja. Oh, Sol is... Kijk weg, hé. Woe! Koffer. Er is hier naar binnen, joh. Ik had Hey, helemaal niet om. ik kan mij niks gebeuren en iemand zoekt mij. Oh, wacht even, hè. Afval. Wat is dat? I'm free. Andy, wat is het? Wat is het? Ik zeg niet meer. Dan zie wat je dit er. Jongen, de Zuid-Nemers Er zit iemand in een andere hoes. Chris, what the fuck? Wat? Ja, Yes man. doe rustig, daar is hier nog helemaal niks aan de hand, man. Kijk, Ja, nee, maar Kastje gaat dadelijk. dadelijk gaat het kastje, Dan moeten we Ja? zo snel mogelijk... Schiet nou op, terug naar die plaats, jongen. Bram Nee. zit te huilen, hoor. Bram zit te haten. Ja, nee, Daar is net geen shit al. Kijk, daar heb je al 30% Nee, weg. gaat helemaal niet om. Ik heb alle schilderijen ervan afgehouden. Behalve de DK. Hè? Ja, achter zich. Nee, de stong op de grond. En is gone. Hé, ik droog nog in de man. Nee, wow. Oh, wow. Doe me gewoon. Hé, pa. En de boven pa. Lol, die hangen, bij mij hangt er niks. Dat is al een fucking bulldozer. Ik ben alweer op 60% of zo. Lachen man. Ah, deze is bijna klaar, nog 1 minuut. Oh. Ah, Tim, Ja, I got this, I got this. ik ben al bezig. Hold op. Ik heb hem al. Nee, die man heb ik al. Let op hè, breed u eind in your face. oh, ik krijg hem. Kijk daar maar op de stream, ik krijg hem. Dicht? Nee. Oh, dat is er niet! Oh, die tint, ik ga de merkback neerleggen, dank je. Ja. Wow, Bram is ook binnen toe, hè. Good game, good game. Ik krijg zijn shields over. Kijk, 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 kijk. Kijk, ben je bij het worstelen jongen? Kijk. Wat ben je aan het doen? Dude, dit is weer fucking druk, kom even helpen. Bam! Klokken, klokken, jacht dan. Ik heb een rocket erop afgeknald. Gewoon nog met zijn veren naar binnen af, wie zit het eigenlijk? Ik weet niet wie Ik vers kom onze wel dingen is. helpen. Ja, de vanochtend is nog 10 seconden. Ja, dit is... Oké, dan gaan we de kant op. Dit is hier alleen. Ik heb een rocket Welke kant komen we op? Maar ik ben al half kapot, ik kom alleen aan de andere kant. Echt, Hey, moet ik blijf aan deze kant? Ja, dat is goed jong. Ik heb het alleen niet door dadelijk. Ja, waar, ik heb toch geen crowbar? Oh, we zijn klaar. Dit is de crowbar. Ja. Oh, Oké, allemaal naar beneden. dat is Ja, geen ja. tarp. Ik wait voor de bulldozer. Nou, schat het daar. Dat is goed. Ah, jee. Geen taap. Of wisten we dat al? No tarp. Trek de hoe to the sea. Waar? Pak iemand de power? Ik pak de power wall, joep. Ja, ik ga naar de water. Ik ga met je mee. Show out. Kom maar, ja. Hadden lange wandelingen. Heb je hem al? Ja, man. Netjes. Kom maar, hè. Oh, ik heb voor jou een blik, joh. Hey, scheisse. Ik kan hem schieten. Ik kan niet vinden. Oh, er zit een buldozer boven aan de trap. Wacht even hè. En ik ben gestoord. Hey, Andy. Waar zit hij? Waar zit hij? Zo, links en ook. Ah, ik schoot door hem heen. Dik dich mal in. Penna. Lik dich mal in. Nice idee. Ich muss die, ja, ich werde dir mal was zeigen, nee. Het is fucking druk bij jullie. Oh shit, der Junge, hè. Was hast du denn jetzt vor? Ik ben neer. Warum? Ja, omdat ik die kut fucking tuinslang hier moet doen. Oké. Man, onze Sinterklaas. Kijk, Help, ver. help, help. Help. Eigenlijk de kerstman, maar ja. Hoe best ik Bram? Fucking Honger? hell, ik heb haar.
Ik kon een Ben brand. daar. Dat zou echt een... Ja, kijk hoe stijl ook een kloko. Het ding is dat zo echt precies boven, ik zo gelijk in de koop. Heeft iemand Kom, hield nee, of zo? Ja, dat ligt daar binnen. Held heb ik al op die mech neergelegd. Oké. Kijk hoe het stond er nog, Andy. Jezus. Tijd er nog einde. Nou niet meer. 4. Iemand helpen. Schiet op. Ja, Ik heb hem, ik heb hem. Ik heb hem. Oké. Ik heb hem al. Hey, Chris, pak hier wat help, man. Ja, man. Kun je ook ammo neerleggen? Of, Ja, kan ik doen, wacht. Ja, Karen, want ik heb echt weinig ammo meer. Hey, ik heb daar ook een kegel neergelegd. Oh, sniper. Help me even, ik heb Oh, echt ja. geen ammo meer. Oh, is hij nou weg. Bulldozer down en die pakt de power. Man, de grenade launcher is best wel worthless. ja, klopt. Wat de... Ja, de AMK is ook best wel worthless. Allemaal kutwapens. Kut spel gewoon. Heel veel geld verdienen, maar geen fatsoenlijk spul. Fucking hell man, ik heb ook heel veel nodig. Niet cool. Ja, alhoewel, ik wacht nog heel even. Er zit hier boven een ding. Ah, Ja, ja, ik kan er al. moet je even Oh komen mijn god. assisteren? Kom maar aan. Oh, wacht even. Netjes. Oh, oh, oh. Wat? Er zitten 2 shields, kut! Er zitten 2 shields op de wc. Hey. Ja, echt? Geen grapje, hé, daar. Fucking hell. Ja, joh, niemand ook. Wauw, hoe lang is dit eigenlijk? Hey? Dit is heen nou gewoon. Ja, 300 seconden of zoiets. Dus het is gewoon 5 minuten. Oh, en dat is goed. Kom godverdomme naar vandaan. Ik Oh, pakte. wacht. Ik pakte. Kick down. Ik ging het door een mol pakken, hè? Nee, jammer. Ja? Ja man. Mhm. Niet waar man. Wel waar man. Niet wel, let op hé. Hey, bang, en it's gone. Je zegt maar wat. En je moet even hier blijven, Chris. Wacht even voor de bulldozer, weet je hè? Die eraf blijft. Ik zit al in het huisje hier bij Bram. Wat een huisje heeft die jongen. Kut happy. Wauw, ja, ammo verneuken. Echt ja? Ik zie maar 3 kogels als het goed is hier. Of 3 kogels, hoe zeg ik dat? Hoe zit de klo... Oh, oh, oh. Ah. Eliminated. Spring ook echt even de mol, ja, super vet. Kut. Vieze mother... Oeh, oh. Wat? Ik schiet gewoon van mijn fucking... Ah. Kut man. Ik moet eigenlijk... Oh, hallo! Bam. Oh nee! Zit hij? Oh, Oh, ik ben hier goed gestuurd. oh no. Waar zit... Oh, Heb je alles opgemaakt hé? Oh nee, dat weet ik. waar is dit? Oh, hier. Deze eliminated. 0 kegel left. Moet ik hier even kogels neerleggen? Doe Ja, er maar. liggen nog kogels als het goed is. Nee. Oh nee. Dat. Ja, ik heb nog 15 shotgun shells. Dat moet ik even neerleggen dan. Leg maar neer jongen. Gewoon diegene die het nodig heeft, pak wel. We zitten met de power, hebben we power? Ja. Oh, dat is echt helemaal niet normaal, 5 minuten. En daar gewoon nog de ene, met de Daar met de water. water. Ah, dat is nog 2 minuten over. 4 minuten man. Oh, druk.
We zien wel on our way, zal maar zeggen. Ja, ongeveer. Ik weet voor de shield, man. Hij zei het. Oh, hoor niet dat? Ik weet voor de bulldozer. Hé, Wat er? de toek hoor je dan. Daar komt er weer een. Hier niet in ieder geval. Nee, Als het tuk, dan is een shield. Toek, who's there? Ah, hoor je de type smoke? Oh. Oh, Nee, maar slecht. We zitten bij mij, Tim. ja wat? Ik liep toevallig verder, kreeg ik toch de taser. Ja, ik tagde de naad op dat moment. Ja, ik moet net scheten, deze mechliek. Wat is hij in de gang? Dat is eigenlijk. Ja, nou dat zit er fijn. Dat zit er grandioos, je Bram. Ja, wacht maar even. Zal ik kijken of ik dit kan ownen met die granaat? Hallo. Nee, Nee hè? Dat is echt waardeloos dat ding. dat is echt niks waar. Tuurlijk wel. Moet je net door mee, of net langs hem schieten en dan tegen de pooltafel. Oh, turn on the power, mooi. Moet die granaatlauncher reloaden. Oké, daar gaat het voor. Hier. Oh no. Ik kan niet schieten. Fucking own man, bitches! Ik heb Bram. Oh nee, het is Andy. Mhm. Nee, wel Bram. Nee, ben ik. Nee, dat was Bram. Oké. Lol, ik zat vast in een shield net. Oh, wacht even. Ik houde hem en ik in één keer, ja, weet ik. Woehoe! Oh, het is druk in de gang. Ren meteen door, Oh, hallo. Is je vrouw gezellig of niet? Je hebt nu 4 shotgun shells nodig voor deze goods, man. Dat is toch niet normaal? Yeah. Ja, horen, ja, alsjeblieft van mij. Maar jong, ik ben een godverdomme ammo aan het verzamelen, jas toch weer alles. Oh, Q, we hebben de ammo bags, man. Ach, Bram. Ach. Oh, Connect the host to the safe. Wacht maar, I got Bram that. is er. Schild. Wat de fuck is schild? Black Rap Shield. Ik kan iemand me even... ja. Ja, wacht. Oh, kut. Jongens. Waar zit hij dan? Ik heb hem al. Hij stond hier voor de deur, dus ik kon er niet door. Oh, motherfucker. Ik heb de watertje. 1, 2, 3, water. Woehoe, ik ben echt de owner. Bulldozer. Cloaker down. Geef het water nou los, of je zet uit. Ja, de deur is. Chris, terug! Maar, Wat? jij ook al? Nee, Je hebt je japt helemaal met niks. kogels gewoon, man. Ga niet huilen dan. We gaan rennen dan. Maar jong, echt, ik ga gewoon je tas leeg over. Ja, wat doe dan? Ha, nee. Serieus, probeer kogels te sparen voor jullie om dat niet te pakken. Jatten jullie Ja. alles. Yo, ik sta door. Ja, dan wacht je gewoon even. Dan zeg je, Bram, wil je de kogels misschien hebben? Ja, nee, fijn. Bram, er ligt een kogelzak bij het andere huis. Ja, nee, je moeder zit op de kogels. Nee. Ik ja. Oh. Kut, Bram. Hoe is het nou? Ja, van mij gaat ze een winkelverbod gekregen. Man. Oh, nee! Oh, kut, die zit in de bulldozer. Shit, onder? Oh. Ja, onder. Kijk, Ik go. heb nu naar binnen. Ja, kom eraan. We hebben dit. Met 6 man. Ik heb niks meer verkeerd gedaan. We hebben nog geen watertje, nog 0 watertje. Oké, wat moeten we allemaal doen? Tim en de kraan. Ook wel strak. Dank je. Chris rent er gewoon verbeteren terwijl ik hem neer moet scheten, ja. Ja, Net wat helft deed het nou met je? Ja, ik heb net helft Ja. gepakt, ik heb nu nog weer 40%. Niet dat we met 2 man schieten, nee, je rent hem gewoon voorbij. Ja, je kan wel een klachten dienen hoor. Dat, Nee. Held! We gaan weer geld. Volgens mij doet dat water heel oké lang.
Oh nee, de Ja, water dat staat is goed. goed. ik ben onderweg, dat is in een taser. Heldberg is leeg. Shit, ik ben down. Waar zitten? Ah. Huh? Als je heel snel ziet, heb je dit. Goed met nou een assault camp. Ja, kom al. Hoe lang heb je nog? 15. Wat best gedaan. Dank je. Nee, je bent er nog niet. Ik heb hem al. Hm? Hey. Oké, rennen man, assault. Swear to God. Ja. Oh, wat schiet ik geef. Maar er stiert geen één watertje. Wat, dat begon... Ja, oké, maar dat begint nou zo. De accuracy van die ga... Fucking... Nee, normaal, de accuracy van die gasten. Ja. Ik heb trouwens een medic bij, ik leg me gewoon neer. Mensen die hem nodig hebben. Wat deed hij? Ammo heb ik echt niet nodig. I'm good to go. Fun times! Make a rip with the bulldozer. Waar zit de bulldozer? Kloker, hey! Oh, Nou niet meer. dankjewel. Waar zit die bulldozer van net? Weet ik niet, ik weet niet meer die Jawel. hele. Gewoon een sprongkast. Dank je. Oh, motherfucker, kut. Tim, wat best je gaan doen? Ik was jullie even een mailtje schrijven, sorry. Dude! Het scheelt dat ik er net even einde neer heb geschoten door. Oei, yo. Oh, hier is het. On my way. Oh, lucky fuck dat ik ben. Fucking kut hoeren snipers. Ik ben bijna Bram, dood. Bram, schiet hem echt neer dan. Yes! Kijk moment. Ja, pak ik hem al, heb die. pak hem al. Yo, dank je. Ah, fuck. Lukt die, Chris? Waar zit je? Ik heb hem al. Oh, nice. Ik heb good mijn boy. grenade launcher. Dus, Heb ik er niet aan? Oh, hij gaf mij deze en ik gewoon een grenade launcher op. Jammer dat ze niet zo'n shield kunt hebben zelf. Echt hè? maar ik Nou zie... Bram, rennen, want ik ren. Ja, dat is Hebben we al een watertje? Er is verder niks. Oh, 3 watertje dudes. Wat? Oh ja, 3 inderdaad. Ik Ging denk wel dat we heel gewoon snel, want eigenlijk toen ik net neergeschoten was, eigenlijk er zit een taser. Ben ik Oh. Yes, die bulldozer zit er nog. Ja, ik heb die. Op welke 3 is eigenlijk de 308? Hey, Ja, hé. Is down. ik denk sharpshooter of nee? Ja, Ah! Keizer. Oh, netjes man. Ja, we moeten wel watertje dudes. Oh, er zitten 2 tasers. Of 2 kloken. Voor je, pas op. Knock it down. Au! Wat? Maar. Oh, die kloken zijn echt horenjaars. Of die tasers. Allemaal. Heen pot na. Oh ja, ja. Ik heb de watertje. Ketsen. Au. Ja. Ik heb geen kogels meer. Dus... Er lag er nog een kogel Ja, bij. maar of daar kan niet? ik niet bij, dat is kei druk. Ja, Man, ik weet niet of het een dome is, maar er zit een ding eens op dicht gescheten, toch? Op het dak. Maar. Maar weer wel heftig jongens. Hoeveel watertje? Yes, je Nog staat een steeds beetje... 3. Veel watertje. Wee yo. Ik zou je... ja. Gewoon even onderblijven totdat er weer afgekakt wordt. En dan minimaal 3 man erheen. Via de drukste weg. Bulldozer! Ja, slecht idee.
Godverdamme, ik kan niet bij die kut gaan. Fucking hell. Oppassen dudes. Dat is de bulldozer al neer. Ja, ga maar gewoon weg bij de smoke. Ja, ik heb... Ja, je weet toch waar we zitten? Ja, ik had de ammo nodig. Oké, ik denk dat het ding eens nog één keer neergeeft. De power dadelijk. Godverdamme. 4 watertje. Oh my god! Waarom kan ik die ammo niet pakken? Please the charge. Einde van nog, go go go. Ja, ik ben er. Ik heb het. Yo. Weer er ook een crowbar head moet naar me toe komen. No. Ik heb een kroon. Pak dit even tegen op. Die moet het gij pakken. Ik denk dat dit weer de uitgang wordt. Ik hoor het. Was dat het? Volgens mij wel, hè? Ja. Nee, nog niet echt. Oké, ren nu. Of wacht hem. Kijk maar of die open gaat. Ja, ik hoor het, want we hebben echt maar heel weinig tijd. Ja, ga nu. Weer de andere crowbar, weer de andere crowbar. Heb ik. Kijk, Chris, kom je anders even hierheen? Waarom gebeurt er niks? Ja, het duurt even. Hoop ik. Of heb je niet alles gepakt? Tik de pre-plant. Oh nee, nog niet dus. Ik dacht dat ik... Maar op zijn maar nieuw, dan is de timer nog niet gestart. Ik pak de rest. Oh shit! Oh, druk. Oh, fuck. Oké, jongens, kom maar gewoon even aan de druk. Ja, Tim kan op zich wel blijven. Ik blijf even heen. Ik heb nog maar 50 kogels. Kloker. Oké, wat hebben we nog? Goed, kom er weer aan. Misschien onder de tuit. Bulldozer! Ja. Ik ben snel de Ja, dingen we te pakken. hebben alles hoor. Ik denk dat we gewoon terug moeten. Hey. Nee, er staat take the plates and get out. No ammo, dat is altijd leuk. The explosion might have scattered it all along the floor. Ik ben even dingen te pakken. Oh, nice. Yeah, challenge complete. Er moet nog wat liggen, denk ik. Ja, ik zie nergens niks liggen. Je ligt... Hé, jij zit, ik heb hem denk ik. Oké, go. Ja. Dat staat er nog steeds hetzelfde. Nee, Oké. ik had hem. Hij ligt onder de medic bag. Oh, andere. Shit, dat is de andere. Gewoon rennen. Ja, door de garage? Ja. Oh, fuck. Dat is goed. Oh. Daar is shield bij. Kloker! Son of a bitch. Chris. Is achter het Ik heb Chris. Ik heb hem ook. Ja, Shield down. Yo, dankjewel. crowbar, anyone. We hebben maar 1 minuut. Ja, ik kom nog aan. 3, 2, 1, ja, is op hè. Go. Rennen. Oh. Ik weet niet of we dit horen. Ik heb hem. Dat horen we wel. Ja, Hangt er vanaf hoe de deuren dicht zijn. Ja. Oh! Nee, dat is niet ohne. Als jullie schieten, ren ik steeds door voor die deuren. Ik heb een van mijn kogels voor. Go. 30 seconden. Hey no! Ja! Fuck yeah! Fuck yeah, dude! En nou connection to the hood had below. Ja, dat mag ik niet doen, ik ga het door. Ja! Yes, Yeah! oh, bitches! Oh! Counterfight, overkill. Counterfight, don't lose your face. Oh! Ja. 6. Huh? 4.471. Oh, 2 levels up. Boah. Ik ben ook 4 levels. Ik weet het niet. Oh, dat was goed, jongens. Ik ben 3 levels. Nee, ja, nee, 2.